Herman en Toos Velterop van der Sterren werden dinsdagmiddag verrast door burgemeester Hans Gillissen. Het diamantenbruidspaar uit Venray werd op die dag gefeliciteerd door de burgervader. Herman komt oorspronkelijk niet uit de gemeente Venray. Om een lang verhaal kort te maken, we zijn van de Grinsveen verhuisd naar Amerika, Oost-Amerika. Daar hebben we 5 jaar een cafetaria gehad. En door toevallige omstandigheden kwamen we bij de PTT terecht, bij de telefoondienst. En zodoende ben ik in Venray terechtgekomen. En waar hebben jullie elkaar leren kennen? Nou, Toos die werkte bij ons lang bij de buurman in de gezinszorg. En zo, dat was de eerste contacten. Ook Toos was zeer vereerd door het bezoek van de burgemeester. Ik vond het wel geweldig hoor, ik zag er wel tegenop, maar het was heel leuk. Ja. Waar zag je tegenop? Dat een burgemeester kwam, ik hou niet zo van die aparte dingen. Echt niet. Achteraf toch een fijn gevoel, denk ik. Achteraf is een heel fijn gevoel, ja. Ik zal het niet gauw vergeten. Toos komt ook niet uit Venray, maar uit Oost-Amerika. Zou ze ook een fan zijn van Rowenaise? Nou, niet zo. Daar zijn we te oud voor. Ja. Maar ik vind het wel mooi hoor. Ja. Maar niet dat ik nou daar, nee. Dan moeten jullie toch heel trots zijn, en jullie stralen dat ook wel een beetje uit, dat jullie na 60 jaar huwelijk kleinkinderen hebben, kinderen hebben. Dat moet toch een geweldig gevoel zijn? Dat is het ook. We zijn trots op de kinderen en we zijn heel gelukkig hier. Nou, dat is fijn om te horen. En ik denk dat dat voor u hetzelfde zal zijn. Oh, zeker, ik zou ze voor geen goud willen missen. Echt niet. Ja. Want ja, er komt overal wel eens wat voor, maar we zijn allemaal nog samen en ze komen allemaal gelijk thuis, dus geweldig. Ja. Een 60 jaar samen zijn geeft na al die jaren nog heel veel vreugde. Ja, het is veel geven en nemen hè, in het huwelijk. Ja, en elkaar de vrije hand geven. Ieder zijn eigen hobby mag uitoefenen, als dat kan. En dan komt een heel eind. Nou ja, ook met vele ups en downs natuurlijk. Maar ik zou het nog weer overdoen, als ik voor hem moest beginnen. Echt, want we zijn nog steeds gelukkig. Nee, echt niet. Het ziet er allemaal bij lekker uit.